Er zijn niet alleen bloeddonoren nodig, maar ook mensen die bloedplasma willen afstaan. En daar is grote behoefte aan. We zijn op de wereld om elkaar te helpen. Je doet het als een collectief. Dus als er maar genoeg mensen komen meehelpen, zeg maar, dan werkt het. En verder in deze Zeeland nu. Strandhuisjes omgekiept door harde wind. En scholen moeten het hele jaar open blijven. Goedenavond. Bloedbank Sanquin in Goes roept Zeeuwse bloeddonoren op over te stappen naar het doneren van plasma, waar de bloedbank echt tekort aan heeft. Plasma is broodnodig voor de ontwikkeling van medicijnen. Die vraag naar plasmageneesmiddelen die stijgt. En dat is eigenlijk om een paar heel praktische redenen. Waarvan de eerste is verbeterde diagnostiek. Men wordt veel beter, de artsen worden veel slimmer en krijgen steeds meer ervaring in het vinden van ook mildere uitingen van bepaalde ziektes. En dan heb je plasmageneesmiddelen die daar ook voor werken. Tegelijkertijd zie je dat mensen, patiënten dus ook, in het algemeen ouder worden. Ze leven langer. Gemiddeld genomen worden mensen ook wat zwaarder. En geneesmiddelen worden per kilo lichaamsgewicht voorgeschreven. Dus ja, aan alle kanten zie je dat die vraag dus aan het groeien is. Daarom vraagt de bloedbank nu een deel van haar bloeddonors om plasma te doneren. Bloeddonors zijn ook nog nodig, maar de vraag naar bloedplasma is groter. We hebben heel veel donors, in Nederland zo'n 330.000 bloeddonors. Waarvan wij zeggen van joh, maar je bent toch al gewend aan doneren. Wat dacht je ervan als je in plaats van bloed voortaan plasma doneert? En dat zijn we dus nu aan het doen. Mark Verton uit Burghaamstede gaf gehoor aan die oproep. Inmiddels heeft hij al een aantal keer bloedplasma gedoneerd. Ja, uiteindelijk komt het toch gewoon op neer dat er een grote naald in je arm gaat. Dat hoef ik allemaal zelfs niet te zien. Als die erin zit, vind ik het prima. Maar helemaal erin gaan, dat vind ik prima. En ja, dan zit er een hele stellage aan wieltjes en slangetjes en dergelijke. En ja, dan loopt er uiteindelijk bloed uit. Als jij bloed doneert, dan prikken we je in de ader. En dan geef jij een halve liter van wat er in je aderen stroomt. Dat duurt 10 minuten. En dan is dat gebeurd. Maar als jij alleen het plasma uit je bloed geeft, dan krijg je strakjes, en dat gebeurt hierachter dus ook, je rode bloedcellen weer terug. Dat betekent dat wat jij doneert naast je wordt bewerkt, het wordt gecentrifugeerd. Wij houden het plasma en via diezelfde naald in je arm komen al die cellen weer retour. Dat duurt dus wat langer. En gek genoeg voel je daar helemaal niks van. Het is gewoon alsof er zit een draadje aan je arm, zeg maar het doet geen zeer. Je voelt het niet pompen of iets dergelijks. Mark hoopt daarom dat meer Zeeuwen zich aanmelden als bloed- of plasmadonor. We zijn op de wereld om elkaar te helpen, zeg maar. En wat de een nodig heeft of kan doen en de andere enigszins makkelijk kan missen, dan graag, zeg maar. Dan doe ik dat graag. Je doet het als een collectief. Dus als er maar genoeg mensen komen meehelpen, zeg maar, dan werkt het. Maar, ja, ik vind het gewoon prettig dat ik op die manier mijn steentje kan bijdragen aan dat hele proces. Overmorgen is er opnieuw een treinstaking in Zeeland. Het NS-personeel gaat vrijdag in ieder geval in Noord- en Zuid-Nederland staken, waaronder dus in Zeeland. En dat heeft alles te maken met een actie voor een hoger loon voor het NS-personeel. Daarvoor waren er gisteren en afgelopen vrijdag ook al grootschalige treinstakingen. Volgens NRC zit scheepswerf Damen in Vlissingen in acute financiële problemen. De krant schrijft dat Damen belangrijke deadlines niet haalt bij de bouw van 6 marinefregatten voor Duitsland. En daardoor zou de Duitse marine betalingen hebben opgeschort. NRC baseert zich onder meer op een video van een interne bijeenkomst 2 weken geleden. Damen hangt ook nog een rechtszaak boven het hoofd vanwege mogelijke corruptie en handel met Rusland. Een 36-jarige Middelburger moet van de rechter binnen 2 weken zijn huurhuis uit, omdat hij illegaal prostituees in de woning liet werken. En daarmee wint woningcorporatie Woongoed Middelburg het kortgeding dat 2 weken geleden werd aangespannen. De huurder ontkent dat er illegale prostitutie in zijn huis heeft plaatsgevonden, maar buurtbewoners droegen talrijke bewijzen aan. Op het Nollestrand in Vlissingen is een 10-tal strandhuisjes omgekiept door de harde wind. Ik hoop dat het snel gemaakt wordt. Ja, daar heb je echt veel pech. Dan kan je opnieuw gaan opbouwen.
De deuren zijn er nu voor de zekerheid afgehaald en de strandspullen zijn naar een camping gebracht. De buren naast de omgewaaide huisjes zijn er net goed van afgekomen, maar uit voorzorg scheppen ze het weggewaaide zand terug onder hun eigen strandhuisje. Misschien als het heel hard gaat waaien dat die van ons volgende week ook plat ligt. Dat zou best kunnen natuurlijk. Voor de strandgangers die nu zonder huisje zitten is het extra zuur, omdat het de komende 2 dagen heerlijk weer wordt. Morgen wordt het 28 graden. Ja, dat zou wel lekker zijn dat die mensen ook weer in hun huisje kunnen. Ja, dat is wel vervelend. Ja, anders hebben we voor morgen nog hogere temperaturen af. En als je dan op het strand komt en je huisje staat er zo bij zonder spullen, dan heb je echt een probleem. Maar niet getreurd, morgenmiddag worden de huisjes weer opgebouwd en dan worden ook alle strandspullen weer teruggelegd. Hij is tientallen jaren dé man van het Zeeuwse basisonderwijs geweest. Bestuurder van de Albero-basisscholen op de Beverlanden en in het verleden ook van andere scholenkoepels en voorzitter van samenwerkingsverbanden. We praten over Pim van Kampen. Nu gaat hij met pensioen. Bij zijn afscheid moet hem toch nog een aantal zaken van het hart. Hij is dan wel de bestuurder van scholenkoepel Albero de Beverlanden. Maar het liefste bezoekt hij een van zijn scholen. Hoe is het met de kinderen? Ja, goed. Ze doen echt allemaal goed hun best. En ja, een leuke groep. En vinden jullie dat ook leuk? Ja? Wat vind je er dan leuk aan? Dan hoef je niet meer gefrustreerd te zijn als je iets moeilijk vindt of zo. Dus je kan lekkerder werken? Ja. Als je dan zo door school loopt, waar let je dan op? Niet iets specifieks. Het is meer het gevoel, de sfeer die er hangt. Of kinderen wat open zijn en of ze het naar hun zin hebben. Je krijgt er energie van. In meer dan 40 jaar heeft hij veel zien veranderen. Een grotere kansenongelijkheid is er gekomen bijvoorbeeld. Die kansenongelijkheid is toegenomen in onze maatschappij. En we moeten echt ervoor zorgen dat we mensen zoveel mogelijk de gelijke kansen geven. En dat het nooit 100% zal worden, daar ben ik realistisch genoeg voor. En er is nog iets dat hem zorgen baart. Nu moet je echt ervoor vechten als leerkracht om je gezag te krijgen. En dat ouders je accepteren en je moet veel meer verantwoorden. En dat is wel een verandering die ik in de 42 jaar heb gezien. Want ik zie het niet zozeer aan het personeel. Het personeel wil nog steeds en die gaan voor kinderen. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat en ook als het langer moet. Ouders zijn in de loop van de jaren steeds veel eisender geworden. En soms op het agressieve af. Soms zeg ik wel eens, ze zien hun kinderen wel eens als een prinsje of prinsesje en daar mag niks mee gebeuren. En soms denk ik van, kom op, heb vertrouwen. Heb vertrouwen in die leerkracht die voor de klas staat. Die heeft het beste met jouw kind voor. Maar ga niet direct van je neus blazen. Geef vertrouwen. Geef gewoon vertrouwen. Hey, wie is er aan het winnen? Ja, we gaan net beginnen. Oh nou, veel plezier. Hij vindt dat scholen meer moeten gaan bieden. Op deze brede school in Kloetingen, waar ook een peutergroep is en naschoolse opvang, gebeurt al veel. Maar er kan nog meer. Als je mijn droom wil horen, dan ben ik een enorme voorstander van educatieve centra. Die minimaal 200 tot 400 kinderen hebben, waar je 50 weken per jaar open bent, van 7 tot 7. Waar het gebouw dus enorm veel intensiever gebruikt wordt. Met muziek, met sport, met koken, met techniek. En 's avonds zou je ervoor kunnen zorgen dat de mensen Spaanse les krijgen of wat je ook kan verzinnen. Maak er een compleet centrum van waar alles samenkomt. En ik geloof echt dat het dan een bruisende centrum wordt waar de ouders ook veel meer meemaken dat er van alles positiefs gebeurt. Daar geloof ik gewoon in. Grotere scholen met veel meer voorzieningen. Het is volgens hem het antwoord. Mooi even buiten spelen, Niels. En ook al gaat hij nu met pensioen, daar zal hij voor blijven pleiten. Onze kinderen zijn de toekomst. Dus zorg ervoor dat je die de kansen geeft, maar vooral samen en verbindend er een betere wereld van te maken. Pijnbestrijding zonder pillen. In het ADRZ in Goes krijgen kinderen op de spoedeisende hulp sinds vandaag een virtual reality bril op tijdens hun behandeling. Deze afleiding moet ervoor zorgen dat ze geen of weinig pijn ervaren. De patiënt zet de bril op en kijkt naar een 3D-film of speelt een spelletje. En daardoor moet die patiënt worden afgeleid van de pijn en stress. Bijvoorbeeld bij het plaatsen van een infuus, het ingipsen van een arm of been of het hechten van een wond. Ouders kunnen ook meekijken op een scherm, zodat ze kunnen meepraten over wat de patiënt ziet. En dat alles moet ervoor zorgen dat er ook minder pijnmedicatie nodig is. Werkt dat echt? Ja, dat werkt echt. We hebben ervaring met, niet met de VR-bril nog, maar wel met andere afleidingsmogelijkheden.
Als we een vervelende procedure moeten doen, wat hier wel vaak voorkomt, dat we ze kunnen afleiden zodat de angst en de pijn minder is. En dat is echt bewezen dat dat zo is en daar hebben we ook ervaring mee. Het kan zelfs zo ver gaan dat een kind eigenlijk niet doorheeft dat het bijvoorbeeld een infuusje heeft gekregen. Dat zien we nu ook al met de afleidingsmaterialen die we nu gebruiken. Je kan echt een reactie krijgen van, oh, is het al gebeurd? Of ik heb het helemaal niet gevoeld. Dus ja, dat werkt echt. En met deze 3D-bril moet dat nog beter gaan werken, die afleiding. Het is een heel mooi middel omdat je echt dat 360 graden beeld hebt, zeg maar. Dat je echt uit deze kamer bent voor je gevoel. Dus het kan nog veel beter gaan werken, denk ik, is mijn verwachting, ja. Maar ze is niet bang dat kinderen door die bril straks niet meer naar huis toe willen. Ik ben er niet bang voor. Nee, ik denk dat het meevalt. Het was een mooie, zonnige dag vandaag. De harde wind is een beetje gaan liggen. En het werd tussen de 21 en 23 graden. Morgen wordt het 26 tot 29 graden. En vrijdag komen daar nog eens een paar graden bovenop. Maar het wordt dan wel drukkend warm, waardoor er 's avonds kans is op een onweersbui, net als zaterdag. En meer nieuws uit Zeeland op onze site, de socials en de app. Daar het verhaal over de wielrenner die na een gewonnen wedstrijd zijn prijs ging ophalen om bij terugkomst bij de auto te merken dat zijn peperdure fiets gestolen was. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne woensdagavond en graag tot morgen.